Friesland had te kampen met krimpgebieden. Het platteland krimpt hieltieten verder en meer mensen verhuizen naar plakken met een protte volk. Maar er binnen lokkig ek mensen niet te wenjen bleven. Wat had de krimp voor effect op deze gebieden en hoe gaan de bleeuwers daarmee om? Ik ga mijn hele leven in Ljouwert wennen. Ik ben Fries Krukbrocht, maar Friesland is mijn vreemd. Ik wen je graag in de stad, maar ik ben nieuwsgierig naar wat er nog meer te vinden is in Friesland. Joet gaan we naar de gemeente Smellingelaan en Tietjerkenradiel. Ik zie je Germina Bauma, waar het geer werkt met haar man Anko op de zwartborkerij De Bokkensprong. Hoe ben je hem mooi begonnen? Nou ja, ik heb altijd in de zorg gewerkt. En we zijn een geitenborkerij 16 jaar begonnen. Toen kwam ik eigenlijk met het idee van, nou, ik wil de zorg eigenlijk wel een huis te brengen in plaats van dat ik ergens oors heen te werken. En dat ik het op een mooie kleinschalige manier zorg bied thuis. Dus zo is het eigenlijk komen. En het is een prachtige combinatie met de geitenborkerij. Want wat voor zorg bied je? Ik bied dagbesteding aan mensen met een hulpvraag. Dus dan mag bijvoorbeeld denken aan mensen met een verstandelijke beperking. Of bij ADHD of bij Down-syndroom. Het is voornamelijk dat ze hier komen ontspannen en leren om zich wat te concentreren. Leren om contacten te maken met je orenbeen. Om die te onderhouden, maar dat vinden ze vaak ook wel wat lastig. En het is fijn voor thuis dat ze even op zijn plakje als de Bokkensprong, dat ze hier komen kennen. De werkzaamheden, maar de geiten doet mijn man natuurlijk voornamelijk. Maar ja, daar ben ik altijd bij en die daarbij om hippen en die wat assisteren. Ja, dat gaat hartstikke leuk. Een geit is een heel leuk beest. Het is een heel nieuwsgierig beest. Het is net een grut beest, zeg maar. Zodat werd er bij een bang voor wezen, maar toch wat en ik. Dus het is een hele goede combinatie. En verneemt u ook wat van de krimp? Nou, ik verneem daar persoonlijk niks van, maar ik zag wel in het dorp dat bijvoorbeeld die ene squal al sluiten is en dat de beide squalen nou bij elkaar binnen. En wat vind je het mooiste om jou in? Dat het wel een bekende omgeving voor u is natuurlijk. Maar ik de rust en de vrije die we hier hebben en het wetter en ja. Willen je meer wenje blijven? Nou, voorlopig al, ja. Ja, wij blijven hier wel. Ja. Tine Hoekstra uit Jestemar organiseert een hobbyroute. Hier kennen mensen met een bijzondere hobby uit Jestemar en omkriet nog mooi waan. Zelfs had ze ook een bijzondere hobby. Ze sammelt theepoetjes en net een peer, ze had er nou zo'n 100.000. Hoeveel poetjes had je? Momenteel heb ik zo'n 1043 poetjes. Wat vind je het mooiste aan het sammelen van de theepoetjes? Nou, gewoon de verscheidenheid. Elke winkel heeft zijn eigen exemplaren. En dan kom je direct achter hoeveel verschillende theepoetjes daar binnen. Ik ken een hele grote Duitsland bij. En die vind ik heel mooi. Ja. Is het mooier dan de Nederlandse? Nou, er zijn echt hele mooie exemplaren bij. Maar echt mooi, dat kan ik net zeggen. Maar als je bijvoorbeeld deze van Deelmar. Daar ben ik heel bijzondere poetjes. En ik vind gewoon die verscheidenheid vind ik gewoon heel mooi. Ja. En heb je ook een favoriet poetje? Nou, dat kijk net zo zeggen. Ik vind het alweer wel heel bijzondere exemplaren. En Pickwick heeft hele mooie, maar Duitsland heeft ook hele bijzondere. Ja. En jou organiseerde ik een hobbyroute. Wat houdt de hobbyroute aan zien? Nou, die hobbyroute houdt in dat je dan de meeste taien die ze opjoend hebt voor die hobbyroute. En dat je dan de hobby's bezichtigen kan bij de meesten thuis. En hele grote mensen hebben hobby's. Maar ja, het is leuk om dat ik eens keer aan een worden in zin te laten. En hoe lang doe je dat al? Dat heb ik nog 2 keer georganiseerd. Verneem je ook wat van de krimp hier in het gebied? Nou, de huizenbouw, dat net. Want dat gaat wel gewoon terug in Jestemar. Wat de winkels betreft, dat is wel achteruit de laatste jaren. Ja. En wat vind je het mooiste om jou in? Nou, prachtige gebied om te keuren en te fietsen. Ja, daar is Jestemar uniek voor. Ja. Ik wil net erbij.
pijn is slachter Biesma al 100 jaar een begrip. Biesma maakt het wel heel bijzondere wasjes. Gerke, gurbe en gauke. Jet slachter Biesma echt bij de pijn? Oh, echt wel, want het is een begrip in de pijn. Dat is een bedrijf wat meer dan 100 jaar in de pijn zitten had. Hij jet echt bij de pijn. Dat is zeker weten. Verneem je ook wat van een krimp? Nee, in principe net. In tegendeel zelfs. Het is alleen maar... Ik verneem dat de mensen die hebben... wij proberen ons te specialiseren op een bepaald gebied. En de mensen die willen gewoon... Ja, die komen daarvoor. Die hebben zoiets van... het gewone wat we in grote supermarkt krijgen, dat is al je standaard. Maar totdat wij ons onderscheiden... Ja, komen de mensen echt wel bij. Dat is net zien in de 15 kilometer om het dorp heen. Dat lukt toch wel... Dat lukt je toch wel... Ja, hier wel heen. Zeker weten. Werk je jou een soort mooie streekproducten? Ja, we werken wel met streekproducten. Waardfijns is typisch echt een heel mooi Fries product. Het is een droogwasje. En dat droogwasje dat we maken van puur koolvlees. Waarvan ik 100% koolvlees broek en 30% broek ik dus waardbientjes. Die waardbientjes die sier ik eerst. En daarna komen ze dus terug het product in. Het zijn wel 3 verschillende droogwasjes. Maar verschillende smaken dus. Het bekt heel lekker, want we nemen ze de gauke, de gerke en de gurbe. Verneemt naar de 3 jongens van mij. En wij dus echt heel goed op hameren de laatste tijd. En dat het product meidjes zonder e-noemekes. En is er een soort vraag naar de streekproducten? Het komt steeds meer. Mensen die het echt specifiek naar bepaalde dingen vragen. Nou, en daar proberen wij zo vol mogelijk om te verdwijnen. Ja. Bleef slachter Biesma in de familie? Ja, dat weet ik nog net helemaal zeker. Er ben 3 ben. Dus waar weet het? Misschien dat er iemand is die zei van nou, ik pak de 3 taarten op. Ja, ik hoop het al, natuurlijk, want dat zal wel heel mooi worden. Ja. Willen jullie hier wenje blijven? Ja, en dan denk ik wel dat je best in het dorp geboren en dan in Roert die lezen. Dus we blijven in de pijn zitten. Zeker weten. Nevens mij had het je wel goed en vernemen ze net zo'n soort van een krimp. Zou goeie zwarg, bijzondere hobby's en ik geniet nog even lekker van mijn gurbe.